Goedenavond, dames en heren. Van harte welkom voor de vierde keer op rij vanuit de Breepleinkerk in het mooie Rotterdam. Deze prachtige kerk met het schitterende Van Leeuwenorgel, waarop ik heel vaak heerlijk mag improviseren. De afgelopen weken stonden in het teken van Pasen, Hemelvaart, een populair concert, een Koningsdagconcert en vandaag is het bevrijding, met ook liederen ter ere van onze koning. Daarom begin ik met een improvisatie in de vorm van een entrada over de prijs mijn ziel, de hemelkoning. Dank voor het afstemmen, dank voor de donaties, dank aan de bedrijven die een banner plaatsen. Daarmee kunnen we ons programma de komende tijd nog voortzetten. Van harte bedankt daarvoor. Geniet van het programma van vanavond, zoals ik al zei, in het teken van bevrijding, wat begint met een entrada over prijs mijn ziel, de hemelkoning. De tweede improvisatie is een koraalbewerking over Psalm 124. Dat Israël nu zeggen, blij van geest. En ik vind het altijd zo mooi dat je dan op een gegeven moment die tekst krijgt. De strik brak los en wij zijn vrij geraakt. En dat heeft natuurlijk in de diepere zin ook alles met bevrijding te maken. Koraalbewerking, Psalm 24. Thank you.
Vrijheid heeft alles te maken met genade. Genade van boven. Daarom een improvisatie over genade Gods. Oneindig groot. Natuurlijk nog veel bekender als Amazing Grace. Thank you.
na dit indrukwekkende Amazing Grace gaan we naar Hollandse volksliedjes. Want dat hoort natuurlijk bij de periode van de bevrijding. Je hoort ze wel voorbij komen, je herkent ze wel. Dus ik zou zeggen, geniet ervan. Je hoort het orgel weer in alle klankkleuren en toonaarden. Nou, en nu we zo in zo'n vrolijke sfeer zijn terechtgekomen met elkaar, is het natuurlijk ook heel erg leuk om nog iets te laten horen van mijn herkomst. Ik ben geboren en getogen op Flaké. En op Flaké hebben ze een heel mooi volkslied, het Flakese volkslied. Flaké is een eiland en het water is breed.
Wie er woont, kan er wel over praten. Het is ongelukkig, maar zonder de boot kan je het eiland onmogelijk verlaten. Nou ja, misschien moet er een ondertiteling bij, maar in ieder geval heel vrolijk, het Flakese volkslied. Het begint als een soort walsje en op een gegeven moment verandert het in een mars. En dan krijg je de tekst, kom samen, gezongen van het mooie Flaké en me weten van zweten en zwoegen. Harde werkers zijn het, die Flakéenaars. Maar eerst de wals en dan de mars. Het Flakese volkslied. Niet alleen het volkslied is mooi, de mensen die er wonen ook. En het eiland op zichzelf is natuurlijk ook prachtig. Ik heb nog een tijdje gehad dat ik al in Woerden woonde. En dat ik in Dirksland nog organist was. En dan reed ik er op zondagmorgen heen. En dan reed ik het eiland op. En dan rij je de rust in de natuur en de ruimte. Prachtig, zeker aan te bevelen. En toen dacht ik, wat is er mooier? Vorige week begon ik met de Wilhelmus en de zegenbeden in verband met Koningsdag. En om nu de bevrijding, de herdenking en de bevrijding af te sluiten, sluit ik ook weer af met ons volkslied. Twee coupletten van ons Wilhelmus.
Voor de liefhebbers van podcasts, ik heb in deze kerk ook onlangs een podcast opgenomen in combinatie met NPO Klassiek en de EO. En die gaat over mijn leven als organist. Ik speel daarin ook diverse stukken op dit prachtige orgel, literatuur, maar ook improvisaties. En ik vertel wat dingen, verleden, heden en toekomst. Hij staat online, kijk maar eens bij de podcasts op Spotify. Voor nu van harte bedankt voor het kijken. Volgende week zijn we er weer. Een nieuw programma vanaf een andere locatie. Hou YouTube maar in de gaten. Hou mijn kanaal maar in de gaten. En maak mensen abonnee of abonneer jezelf als je dat niet gedaan hebt. We hebben inmiddels heel veel abonnees. Daar zijn we blij mee. Maar er kunnen er nog veel meer onbeperkt bij. Dank voor het kijken. Dank voor de donaties in de banners. Dank aan Wim en Ellen de Penning. Dank aan Koster Cornelis van de Plicht voor de gastvrijheid in de Breepleinkerk. Morgen goede zondag. En ik eindig weer met de woorden van mijn lieve dochter. Traditiegetrouw. Het komt goed, want we hebben elkaar.